De reekplom is van 4 jaar te zien. De bronnenwacht waarschuwt het mensen om ruiten en dwarren dicht te houden en de autoventilatie uit te doen. Het gevaar zit hem meer in de reek als in het vuur. Rook is natuurlijk altijd schadelijk. Hè? Dus wij willen ook weten wat er in die rook zit. Dus we gaan meetploegen uitzet. En die ben nou aan het meten om te zien van wat dit verder doet. Maar het is vooral het isolatiemateriaal wat in het ijzer zit, in het metaal zit, wat voor een hele protte rook zorgt. En dat is echt bruin-zwarte rook. De Ljouwerter bronnenwacht is maar meerdere ploegen uitrukt. En ook de bronnenwacht van Marsum en mijn naam binnen onwijzig om het vuur te blussen. Ik sta op een beurs in Leeuwarden, ik krijg een telefoontje dat er wat aan de hand is. En ik kom hier en er staan er allemaal brandweerauto's. Dus het is zwaar kort achteraan werk. Is er al iets duidelijk hoe het zo ontstaan is? Waarschijnlijk snijbrander, vonkje in de bult. En voordat de jongens de brandblusser konden pakken was het al in de war. Ja, ik ben wel geschrokken. Het verkeer in de omjouwing wordt omlaat.